Goedenavond, zondag 6 november. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Wat is er nou zo leuk aan Hulst? Nou, wat Hulst heel bijzonder maakt is dat het een oude vesting is, maar dat er ook nog echt volop gewoond, gewerkt, maar ook ontwikkeld wordt. Als je hier om je heen kijkt, zie je dat ook echt. En trekt u dat aan als burgemeester? Ja, tuurlijk, dat is prachtig. Niemand wil in een museum wonen. Ilona Jensen van Haarst is nu 3 weken burgemeester van Hulst. En dat bevalt goed. Hulst is een hele warme gemeente. De mensen zijn heel open, heel nieuwsgierig, heel vriendelijk. Dus tot nu toe is het echt een warm bad. De eerste 100 dagen wil de nieuwe burgemeester kennismaken, verwonderen, bewonderen en leren, zoals ze zelf zegt. Ze heeft al veel mensen gesproken. Wat ik heel leuk vond was de kennismaking met de veteranen. Omdat daar heb ik zelf een link mee. Mijn vader is veteraan. Maar ook de stichting over de Zeeuwse ruiterpaden. Ik heb zelf vroeger paard gereden. Dus zo heb ik eigenlijk met iedereen tot nu toe wel op een bepaalde manier ergens een klik mee. En ik ben op ieder gesprek weer op zoek van wat is nou die klik? Ilona Jensen heeft ook een klik met Zeeland, want van haar 4e tot haar 20e woonde ze op Walcheren. Als kind kwam ze toen wel eens in Hulst. Als kind loop je door een vesting en is het een soort sprookjeswereld. En als volwassene zie je de historische context, maar ook buiten de vesting zie je de rust, de ruimte. Hiervoor was Ilona Jensen wethouder en loco-burgemeester in Pijnacker. Een heel andere plaats dan Hulst. Ja, absoluut. Het is totaal onvergelijkbaar de rust die in deze gemeente heerst. In de vesting, maar vooral ook daarbuiten. En denkt u niet dat u de reuring gaat missen? Nee, helemaal niet. Ik ben stiekem best blij dat ik uit de Mierenhoop ben. Het is mij een grote genoegen en ook een bijzondere eer om over te gaan tot het toekennen van een zeer hoge pauselijke onderscheiding. En zo werd Karel van Waas uit Terneuzen ridder in de orde van Sint-Sylvester. Zijn vrouw spelde de pauselijke onderscheiding vanochtend op in de Emmauskerk in Terneuzen. Een bijzondere onderscheiding die niet vaak wordt uitgereikt, zeker niet in Zeeland. Nou, het is toch wel een beetje emotioneel moet ik zeggen. Ja. Het is een hele eer, een pauselijke onderscheiding. Van Waas kreeg de onderscheiding voor zijn jarenlange inzet als bestuurder in de Elisabeth-parochie. Hij blijft er zelf bescheiden onder. Ja, wat heb ik nou eigenlijk gedaan? Ik ben ook maar een radertje in het geheel. We moeten het toch met z'n allen doen eigenlijk. Hè? Maar volgens zijn oud-parochieleden is de erkenning dik verdiend. Ik ken Karel als iemand die heel betrokken is, heel integer. Zoals ik ook al zei, altijd goed voorbereid. Verbindend, wat heel belangrijk is, zeker in deze tijden van ook wel polarisatie. Dus echt iemand die aan de ene kant tussen de mensen, tussen de parochianen staat, maar daarnaast ook niet bang is om een stukje leiding te nemen en veranderingstrajecten in gang te zetten. Peter Oreel uit Ierseke, kok en 8voudig Nederlands kampioen oestersteken, heeft iets nieuws bedacht, de oesterfrikandel. Alles is er al een beetje, bitterballen, kroketten, burgers, van alles. Maar geen oesterfrikandel. En ik kreeg een bepaalde ingeving, ik dacht daar ga ik eens mee experimenteren. En ik heb een gedeelte van frikandellenvlees heb ik vervangen door oestervlees. En ik heb het zilt gemaakt en heel de smaakcombinatie, ja, dat is eigenlijk super geworden. Oreel heeft zijn frikandel gepresenteerd op de Oesterbeurs en kreeg enthousiaste reacties. Echt luxe tapasbarren, oesterbarren, wat luxere viswinkels die ook broodjes verkopen. Je had er echt heel veel interesse in, dat is echt een super mooi product. Een toevoeging aan ons assortiment. Oreel onderzoekt nu de mogelijkheden om zijn oesterfrikandel te gaan verkopen. Ja, ik ga nu nog even precies uitzoeken wat dat de exacte regelgeving is, wat het NVWA betreft en de productie ervan. En dan is toch wel de bedoeling dat we hem in de markt willen gaan zetten. En er is vandaag natuurlijk ook weer een nieuwe Omroep Zeeland Sport. Ja, zometeen een nieuwe aflevering van de Omroep Zeeland Sport met aandacht voor amateurvoetbal in de 3e divisie. Je ziet een samenvatting van Hoek tegen Harkemasse Boys. En in de 4e divisie 2 duels in de strijd om de eerste periodetitel. De duels tussen Kloetingen en Nieuwenhoorn en sportclub Feyenoord tegen Goes. Daarnaast is er aandacht voor atletiek, de start van de Zeeuwse crosscompetitie met de Moerschanscross in Hulst. En de prestaties van Sherin van Anrooy bij het EK veldrijden voor de vrouwenbelofte, vandaag in België, komen ook voorbij. Tot zo.
Het was vandaag een bewolkte, regenachtige dag onder invloed van een front wat deze avond passeert. De maximumtemperatuur kwam uit op 11 graden bij een krachtige zuidelijke wind. Ook vanavond en vannacht blijft het niet droog. We hebben buien, soms opklaringen en minimumtemperaturen rond 10 graden bij een vrij krachtige zuidwestenwind. Morgen zijn er buien en met name in de ochtend zijn er veel actieve buien, waarbij er ook kans is op een klap onweer. In de loop van de middag komt er wat meer zon en wordt het geleidelijk droger, al zijn er ook in de middag morgen nog best wel een aantal buitjes mogelijk. Het wordt morgen vrij zacht met maxima rond 14 à 15 graden. Dinsdag en woensdag hebben we geregeld zon, een aantal buitjes en een maximumtemperatuur rond 14 à 15 graden. Op donderdag zou het wel eens droog kunnen blijven. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Fijne avond.